Hallo, ik heb voor mijn toolshop-filmpje voor het onderwijsvak Engels gekozen. Ik heb voor dit vak gekozen omdat ik het enorm graag doe. En ik vind persoonlijk ook wel dat dat een basisvereiste is om een vak graag te doen vooraleer je er iets kan over bijleren. Voor mijn toolshop-filmpje heb ik gekozen voor het onderwerp Halloween. Waarom heb ik voor dit onderwerp gekozen? Ik vind het zelf een heel fascinerend onderwerp. Ik vond het leuk om op te zoeken hoe Halloween ontstaan is en waarom er verschillende soorten bijgeloven zijn. Bijvoorbeeld waarom mensen bang hebben van zwarte katten of waarom je niet onder een ladder mag lopen. Ik vond het dus een zeer leerrijk en boeiend onderwerp om een filmpje over te maken. Nu ga ik tonen hoe je een filmpje plaatst in Keynote. Je klikt eerst op Voeg in, dan kies je voor de optie Kies. Dan moet je eens kijken waar je je filmpje hebt geplaatst. En in mijn geval is dat op mijn bureaublad. Dus ik kies het filmpje, ik voeg het in. Dan kijk ik of Start film bij klikken is aangevinkt. Ik klik op Play. En het filmpje werkt. When most people think of Halloween, they think of trick-or-treating, parades, bobbing for apples, and other family-friendly activities. But bet you didn't know the true story behind the ancient origins of Halloween. It all goes back some 2,000 years to the ancient Celtic festival known as Samhain, celebrated on November 1st. On the night before Samhain, people believed that the dead returned as ghosts. They would leave food and wine on their doorsteps to keep roaming spirits at bay, and wear masks when they left the house so they would be mistaken for fellow ghosts. The Christian church turned Samhain into All Saints' Day, or All Hallows, in the 8th century. The night before became All Hallows' Eve, later shortened to Halloween. You've heard of trick-or-treating on Halloween, but what about souling or guising? All three of these traditions originated in medieval Britain. On All Souls' Day, November 2nd, the needy would beg for pastries known as soul cakes. In return, they would pray for people's dead relatives. This was called souling. In the medieval Halloween tradition of guising, young people would dress up in costume and accept food, wine, money, and other offerings in exchange for singing, reciting poetry, or telling jokes. In 19th century America, Irish and Scottish immigrants revived these old traditions. The result was trick-or-treating. At first, it was much more about the tricks, in the form of pranks and hijinks, than the treats. It wasn't until the 1950s that the custom took on its current family-friendly, kid-centered form. Today, Halloween is big business, with US consumers spending more than $2.5 billion on costumes annually.
Add in the candy, and it's estimated that Americans spend up to $6 billion on Halloween each year, making it the second most commercial holiday after Christmas. So whether you're a fan of tricks, treats, or trivia, there's a bit of Halloween history. We bet you didn't know! Mijn algemene bevindingen over de opdracht zijn eigenlijk positief, want ik had eigenlijk al ervaring met de programma's waarmee ik moest werken. Ik had wel nog niet met Prezi gewerkt, maar ik had er wel al een idee van hoe het programma in elkaar zat en wat er verwacht werd van ons. Dus ik had niet zoveel stress om aan de opdracht te beginnen en het viel uiteindelijk ook wel goed mee. Ik vond het een originele opdracht en zeer leuk om vooral zelf dingen uit te proberen en een beetje creatief uit de hoek te kunnen komen met sommige dingen. Ik heb ook mijn APA-normen wel even moeten opfrissen, omdat het al lang geleden was dat ik die toegepast had. Maar over het algemeen was het een leuke opdracht en een aanrader voor ook andere jaren.